Nee, gaat het daarover? Dat kleine inie-mini-meisje heeft het daarover? Ja, je neukt haar al heel snel te hard, hè? Want dat is echt zo'n klein mensje. Of ik zelf iets kan bespelen of zingen? Nou, nee. Nee, ik had echt heel graag goed piano willen spelen. Of gitaar. Maar ik kan het allemaal niet. Ik ben katholiek opgevoed, dus Engels in het kerkkoor. En dan deed ik altijd een paar nummertjes. En ik mocht altijd één nummer doen. Dat was tijdens de hostie. Het hostie uitdelen. En dat was dan... Er is een kinneke geboren. Nee, je kent hem wel. Maar ja, ja, ik had niet heel goed. Nee, deze ken ik. Kan dat? Ja, dit is echt van dat hele romantische zeikmuziek. Ja, ja, even googlen. Sean Mendes. Oh ja, gelijk al. Oh nee, gadver. Oh, sorry. Oh, dat kan ik niet zeggen. Nee, deze is te jong. Hier kan ik echt niks mee. Nee, oh, wat erg. Ik vind deze niet zo leuk. Ik was gewoon heel snel van Robbie Williams fan. Echt groot fan, hè. Ik had die grote poster dat hij dan op de kop hing. Van dat ene album. Ik weet even niet meer. Zo'n groot fan was ik dan ook weer niet, want ik weet dat album niet meer. Toch even iets harder. Kijk. Het is helemaal geen Robbie Williams. Wat zou hij hier nou mee bedoelen? Party like a Russian. Ik vind het wel lekker klinken hoor. Ja, maar dat komt gewoon... Ik heb gewoon een kleine zwak voor Robbie Williams. Als hij dan begint te zingen, dan denk ik... Oh ja, die tijd die was geweldig. Oh jeetje. Ik vind het helemaal niet Daft Punk. Oké, ik zet Netflix aan. Chill. Het is heel mellow. Maar goed, dat is ook wel leuk. Misschien hadden ze gewoon geld nodig. Oh, dit klinkt wel gelijk al beter. Ja, ik vind dit leuk klinken. Ah, oh, deze vind ik echt leuk. Oh, One Direction! Ja! Shit. Oh man, 23 hè. En dan zo lullen over liefde. Man, man, man. Ik vond deze echt wel top trouwens. Ik kan hem eventjes liken in mijn lijst zetten. Dat met dat hele erge piepstemmetje toch? En die andere is van met die ass en die borsten, grote borsten. Misschien gaat het wel over trio. Ja, ik kan haar stem niet aan. Ik vind het echt heel erg kut, sorry. Ja, het zal wel iets te maken hebben met seks, want ja, seks dat verkoopt. Nee, gaat het daarover? Dat kleine inie-mini-meisje heeft het daarover? Ja, je neukt haar al heel snel te hard, hè? Want dat is echt zo'n klein mensje. Oh, nu ga ik hem nog een keer zo goed luisteren. What the fuck? En al die kleine kinderen in groep 8 zitten mee te zingen. Heerlijk. I love it. Uit het dorp waar ik zelf ook vandaan kom. Maar wie is dan broederliefde? Oh, dat is iets meer rapperigs of zo. Ik ken echt wel sommige dingen hoor, maar niet alles van dit. Jan Smit. Met Kom dichter bij me. Mag ik een beetje doorspoelen? Het is een beetje bubbling ook. Jan Smit met een bubbling nummer. Ja, ik zou dit niet opzetten. Ja, sorry. Ik vind dat gewoon niet zo mooi. Het gaat ook weer over seks en neuken en alles, hè? Alles draait eigenlijk om seks. Heb je daar wel eens over nagedacht?